De boothouders die het traject van Meerzorg naar de Plattebrug onderhouden, varen nog niet. Ze zijn ontevreden over het tarief dat is voorgesteld door het ministerie van Transport, Communicatie en Toerisme. Het ministerie wil een tarief van 4 SRD per persoon per rit. Maar de boothouders gaan hiermee niet akkoord. Ze wilden eerst een bedrag van 10 SRD, maar dat hebben ze bijgesteld naar 7 SRD. Het ministerie kan zich echter niet terugvinden in dat voorstel. De voorzitter van de boothouders, Ann Sadi, zegt dat het redelijk is als het ministerie het tarief vaststelt op 5 SRD per rit. Nou, ze hebben de berekening gemaakt op basis van dat er geen brandstofcompensatie meer komt. Met de verhoogde koers van 14, wat nu dus gangbaar is volgens de officiële koers. Aan de hand van de verhoogde prijzen, zowel de benzine, de smeerolie of de mengsel die ze erin moeten doen, de prijzen van de bootkosten heden ten dagen, de prijzen van de machine wat nu kost, ja, een motorboot, ja, dat zijn allemaal kosten die zijn berekend. Maar nogmaals, ik heb ook met de jongens gezeten. Dit is niet haalbaar voor de passagiers. Ja? En daarom heb ik ook gezegd, ook naar de jongens toe, ik ben niet een voorzitter of in het bestuur om koste wat kost, of alleen maar naar de belangen van de boothouders. Er zijn drie actoren die daar een rol spelen. Dus ik hoop dat na vandaag of tot morgen werkelijk een vergelijk komt ten aanzien van het tarief. Een ander pijnpunt is de achterstallige COVID-19 tegemoetkoming aan de boothouders die vanaf maart niet hebben gevaren vanwege de coronacrisis. Ook over de hoogte van dat bedrag is er nog geen overeenstemming bereikt. Wel, in de maand mei was er een COVID uitbetaald voor een bedrag van 5.800. Dat bedrag was gecalculeerd door de boothouders op basis van hun verdiensten per dag. Dus in een maand kwam het op 5.800. Per boothouder? Ja, per boothouder. Die is uitbetaald in de maand mei, ja, voor een maand. Dat hebben we op tafel gelegd bij de minister. En de minister gaf aan dat dat, naar verhouding met wat de bussen krijgen, natuurlijk niet te groot verschil is. Heb ik ook toen de minister aangegeven, oké, als u ervan uitgaat dat het verschil te groot is, zit dan met ons, kijk wat dan de mogelijkheden, de achterstanden van die COVID gelden. Tot zover Ann Sadi, voorzitter van de boothouders in Kommerwijnen. De boothouders varen nog niet, omdat er nog geen overeenstemming is bereikt over het tarief.